Een gele krokus en een witte hyacint stonden te vrijen op een plekje uit de wind. Ze waren gelukkig, zo blij als een kind. Hij zoende die krokus en zei de hyacint. Hij wilde haar trouwen, die witte hyacint. En ging naar de vader om de hand van dat kind. Pa wilde niet weten dat zijn kind werd bemind. En hij sloeg ze krokus, ze bloed eigen kind. En vader zei, daar kan niks van komen. Weet wat je begint. Want de kleur van een krokus is heel anders als van een hyacint. Dat wordt niks als ellende. Waar je je ook bevindt. Maar alle geliefden slaan die raad in de wind. Ze trouwden heel stiekem en ze kregen een kind. Dat leek op een krokus en op een hyacint. En alle bollen negeerden de familie hyacint. Maar ach, die hadden daar geen oog voor. Want je weet, liefde maakt blind. Toen kwam er een expositie. Van Narcis tot hyacint. Ons echtpaar dat schreef gelijk in. En natuurlijk ook voor hun kind. En kijk, dat kreeg nou als beloning. Een krans met een lint. Vanwege zijn stamboom. En zijn originele tint.